Kijk, vergeven voor mij is het erover praten en zand erover. En heling is dat je daarna door kunnen gaan. Samen, welke kleur dan ook, wat het ook gebeurt, dat je gewoon daarna doorgaat en wel echt vergeet. In het proces, vooral de laatste avond, had ik het bij de bezoeken heel erg gevoeld. Zelf na het optreden, iemand kwam bij mij, het is ook een leerling van mij, die zei tegen mij van, poeh, nu voel ik het. Wat men de hele tijd erover heeft, maar nu komt het echt dichterbij. Nu voel ik mezelf een beetje schuldig. En toen zei ik direct tegen haar, je hoeft je niet schuldig te voelen, maar het is goed dat je het begrijpt. Daar gaat het om. Dus ze begrijpt het en het komt wel binnen. En dat heb ik van meerdere mensen gehoord. En dat is mooi. Wat we allemaal hadden mee, bijvoorbeeld dat het taboe verboden was. En dat is echt een stuk van cultuur dat afgenomen wordt. En het is eigenlijk een stukje van je ziel. Dat het gewoon weggerukt wordt. Dat je gewoon, ja, dan word je gewoon tam. En dat was ook destijds de bedoeling. Van wat het dichtste bij staat, wat je gewoon van houdt. Waar je mee kan uiten. Om ze van je af te pakken. En ze begreep dat. Heel goed van, oké, zo was het dus. En ik bedoel, laten we eerlijk wezen, het heerst nog steeds. Het is nog niet klaar. In het begin was het even moeilijk. Maar langzamerhand kwamen we wel bij elkaar met het club. Ik bedoel, we waren gewoon zoeken van welke geluiden bij elkaar was. Enzovoort. Ja, dus het was echt een zoektocht. En we zijn toch uiteindelijk bij elkaar gekomen. Het is heel belangrijk. Ik bedoel, we delen onze ziel, onze cultuur naar anderen toe. En zo kunnen we dat ook uitbreiden. Zodat mensen kunnen begrijpen van, kijk, dit is de basis, dit is de wortel van Curaçaose muziek. En als je dat uitbreidt met jazz-invloeden, rock-invloeden, pop-invloeden, met een beetje taboe, dat ze elkaar tegenkomen of dat je ze gaat mixen, dan krijg je muziek ook veel meer waarde. Net als Cubaanse muziek. Je is begonnen met Cubaanse muziek en je hebt Latin jazz met Cubaanse muziek. Dus zo ver moet het komen. Dat de hele wereld onze invloeden gaat gebruiken. Laten we zeggen, tamboe. Je hebt ook muziek die zombie, dat is ook een hele andere tak. Je hebt simadang. Dat ze gewoon dat integreren in andere westerse muziek.